Welkom allemaal vanuit Amsterdam. Volgende week begint het 25e seizoen van Wie is de Mol? En dit keer zijn we in het prachtige Cambodja. Je gaat zo al een beetje kennis maken met het land. En met de geweldige kandidaten van dit seizoen. Ze zijn zo allemaal hier. We gaan horen en zien hoe ze zich hebben voorbereid op hun avontuur. We blikken vooruit op een zenuwslopend seizoen. Met op grote hoogte een grote verrassing. Niet alleen voor de kandidaten, maar ook voor de mol. Ik ben Bridget, 50 jaar, werkzaam bij RTL, RTL Boulevard. Ik ben Bridget. Ik ben Lucie. En dit is RTL Boulevard. Wauw, goeie plekken kies jij toch altijd uit, Rick? Met uitzicht. Ja, Dag hi. Bridget. Hallo. Wederzijds. Hoe gaat het? Nou, ik krijg helemaal spanning als ik jou zie. Ja, alsof alles weer in één keer allemaal terugkomt. Ja? Ja, leuk. Ook leuke spanning. Ja, we zijn allemaal weer voor het eerst bij elkaar. Ja. Hey. Yo. Gabriel. Mijn naam is Gabriel, het gezicht van de dieren. Ik maak heel veel dierenvideo's waar ik onbekend sta. Vakka-strijders, mijn naam is Wilde Bras uit Rotterdam en ik ben een echte dierenmattie. Jee, wat een strijder. Lekker hè, dat het naar buiten is nu. Inderdaad, Dat is wel fijn, hè? precies. Ik ben Maaike Martens. Ik acteer, ik zing, ik schrijf en ik ben moeder. Ja, als mens ben je heel erg geconditioneerd. Dus als ik oranje zie, denk ik, hup, nog even gas geven. Ja, dat heb ik ook. Oh ja? Ik rem juist altijd af bij oranje, jullie niet? Jullie zien toch wel dat dit een zwaailicht is en geen stop? Ik zie een soort staanlamp met een oranje cellofaantje ervoor. Hoe vind je het om iedereen nu weer te zien? Heerlijk, ik verheug me daar enorm op. Ja, waarom? Ja, gewoon eindelijk even vrij kletsen met iedereen. Ja. Het was toch een andere hoedanigheid waar je mee waren toen. Ja, je hebt maanden alles moeten verzwijgen. Ja. Ging het goed af? Best wel. Ja? Jawel. Hallo! Oh mijn god, dat zien jullie er fantastisch uit. Jij ook. Kom hier, ja. Ik ben Nora Akashar, 39 jaar. Ik ben televisie- en theatermaker. Goedenavond, lieve mensen. Het is alweer tijd voor de eerste en enige quiz over de Ramadan in heel Europa. Vastende en niet vastende van Nederland, welkom bij Rara Ramadan. Het is eruit. Nu mogen mensen het weten. Ik kon jullie actief volgen en liken op jullie socials. Ja, Dus dat mocht niet, hè? Nee, daar moest je Nee, wat voor dat zeggen. willen we Sommige volgde ik al überhaupt voor. Ja. Dus dat kon gewoon. Maar Bridget, ja, jou volgde ik wel, maar jij ging me eindelijk terugvolgen. Ik ben Ray Klaassens, ik ben 51 jaar. Ik heb mee mogen doen met het programma Kamp van Koningsbrugge als hoofdinstructeur. Hey, Dai, goedemorgen. Morning. Hier zijn mijn 15 cursisten. Zorg goed voor ze. Dat gaan we doen. Dankjewel weer. Goedemorgen. Heel. Strak uitkijkje, man. Ja, zo kennen we je helemaal niet. Nee, ik wou net zeggen. En Ray, hoe is er op jouw deelname gereageerd? Ja, je bent de mol of je wint het. Dus Ja, ja. dat is een beetje wat ik hoor elke keer. Dus pressure high. Kijk eens. Wauw. Ik ben Roos Mogré. Ik presenteer Eén Vandaag op televisie. En ook op Radio 1 ben ik regelmatig te horen. Dit is Avro Tros met één vandaag. Kijk eens, voor jou, alsjeblieft. Merci. Heb je een beetje mentaal moeten voorbereiden op deze bijeenkomst? Of valt het wel mee? Wacht, ik neem eerst een slok, oké? Ja. Ik vind het wel gek om iedereen opeens in deze setting zo in Nederland te zien. Ja. En het is ook wel gek dat het voor ons zo voorbij is en dat het nu lijkt alsof we weer opnieuw gaan beginnen of zo, dames. Ik ben Sam Hagens, ik ben politiek verslaggever van Hart van Nederland. Nou, wat ik van binnen hoor is dat het einde voorlopig echt nog niet in zicht is. We zijn hier vanmiddag om 4 uur begonnen. Inmiddels is het einde van de avond en de verwachting is dat het tot diep in de nacht door zal gaan. Super gaaf. Hallo. Hey, jongen. Ik ben Sophie, ik ben journalist en ik werk voor NOS op 3. Nederland behoort tot de absolute wereldtop. Kijk maar naar onze dijken en onze meesterschilders en onze voetballers. Maar vooral ook naar onze boeren.
Zeg Sofie, heb je al wat moloten in je omgeving ontdekt, of niet? Ja. Ja? Ja. Sorry, Vertel. ik zal dat niet meer doen. Nou, er zijn opeens heel veel mensen die mij erop wijzen dat het woord mol in mijn achternaam zit. Dat komt Ja. heel veel voor. Ja. En ja, gewoon... Frankenmolen. Ja. Kwartje valt nu vast. Maar dus mijn meest gemaakte gebaar van de afgelopen weken is dit. Mijn naam is Stijn de Vries. Ik ben presentator, fotograaf en schrijver. Sinds 1997 is het aantal cosmetische ingrepen onder mannen gestegen met 325%. Zelf overwoog ik als 15-jarige jongen ook een neusverkleining. En nog steeds ben ik onzeker over mijn uiterlijk. Ja, joh. We zijn niet in Cambodja. Het is vrij lang. Wat zijn we knap, jongens. Looking good. Oh mijn god, eindelijk. Hallo, lekker dik. Ik ben Teun Luijks, ik ben acteur. Ik speel onder andere in de televisieserie Adam en Eva... en in Anoniem en in Elixir. En ik sta ook veel in het theater. Dit hoeft echt helemaal niks te betekenen. Maar we moeten gewoon even kijken. Ik zet die boodschappen wel weg. Jij tilt helemaal niks meer. Adam. Heb je een beetje mentaal moeten voorbereiden op deze bijeenkomst? Of had je er heel veel zin in? Ik had heel veel zin om deze mensen weer te zien. Ja. Ik wil bij deze alvast jullie van harte welkom heten. En op een heel mooi seizoen gaan proosten. Seizoen 25, wie is de mol? Kandidaten, het is goed om jullie allemaal weer bij elkaar te zien. Voor het eerst in een half jaar zijn we weer onder elkaar. En het hoge woord is eruit. Jullie zijn kandidaat in het 25e seizoen van Wie is de Mol? Iedereen weet het, ja. Sam, hoe vaak heb je al de vraag gehad of jij de mol bent? Best regelmatig. Met name als ik over straat loop. Bouwvakkers die schreeuwen... Hey, mol! Mol! Nu al? Nu al, ja, echt. Bouwvakkers schreeuwen hele andere dingen tegelijk. En wat schreeuw je terug? Ja! Ja! Ja. Nee, ik zeg helemaal niks. Ik loop heel snel door. En Bridget, hoe vaak heb jij die vraag al gehad? Nou ja, ik was natuurlijk in de bijzondere positie dat ik bij Boulevard stond op de avond dat het bekend werd gemaakt. Het hol van de leeuw. Het hol van de leeuw. Dus ik kon gelijk alle vragen beantwoorden. Dus ja, heel vaak. En Ja. ook op straat. En Inderdaad. dan heb je jezelf al een soort van pose aangeleerd hoe je dan reageert? Ja, maar dat is mijn post die ik altijd heb. Ja, gewoon pokerface. Ja hoor. Gewoon strak voor je uitkijken. Roos, hoe vaak hebben de mensen tegen jou gezegd... ja, tegen mij kan je het wel zeggen? Ja, best wel vaak. En mijn man heeft zelfs geld aangeboden gekregen op de tennisbaan. Dat zei, als wij nou een paar honderd aan jou geven... dan kun je misschien doorvertellen hoe het zit. Dat meen je niet. Mensen gaan best ver, ja. Ja. En Gabriel, zijn er ook wildvreemde mensen die jou benaderen? Ja, laatst bijvoorbeeld stond ik in de supermarkt, liep iemand achter me langs die zei dan van, ben jij het? Weet je wel, dat soort dingen. Echt serieus, ik ben echt een beetje verbaasd dat dat nu al begonnen is. Ja, ik schrok er ook heel erg van. Maaike, jij hebt gefilmd hoe je het tegen je kinderen vertelde. Ja. Zullen we daar eens naar kijken? Ja. Weet je nog dat ik zei dat ik ging filmen voor... weet je dat ik naar het buitenland moest voor de zomer? Dat jullie een maand lang... Toen zei ik dus van ik moest filmen voor een film. Ja. Maar dat was omdat ik meedoe aan... Wie is de mol? Daar doe ik dus aan mee. Ja, maar het is nog een beetje geheim. Dus je mag het niet nu vanavond gaan vertellen aan iedereen. Oké. Mag je niet zeggen dat Nee. Maar omdat het wordt allemaal bekendgemaakt komende week. Maar dan zijn we een paar dagen weg. En Mag ik het dan wel zeggen? Wanneer mag je het zeggen? na het weekend, volgende week. Leuk man. Wat lief. Ja, dat is het allerraarste. Omdat je natuurlijk je eigen kinderen... Die leer ik om te zeggen... nou, je mag best ondeugend zijn, maar niet liegen. Want daar hou ik niet van. Weet je wel, al kom je met de raarste verhalen... al heb je dingen in de fik gestoken. Vertel het mij. Ik bedoel, ik zal misschien even boos zijn, maar niet liegen. En dan geef ik het allerbeste voorbeeld door meteen te liegen. Dus ik zei ook meteen... dit doe ik daarna nooit meer, hoor, dat liegen. Nou goed, vanaf volgende week kan heel Nederland meekijken naar jullie avonturen. 6 maanden geleden vertrokken we met de hele Wie is de Mol-karavaan naar Cambodja. Teun, weet jij nog hoe je die bewuste dag op Schiphol vertrok?
Ik was er op de een of andere manier heilig van overtuigd dat we naar Portugal gingen. Dat was gewoon zo. Dat was ook, waar ga je? Portugal. Dat was gewoon duidelijk. Dus ik kwam op Schiphol en zei, we gaan naar Cambodja. Toen dacht ik, dat klopt niet. Geef hier, dat klopt. Geef een ticket, dat is fout. Ik moet ergens anders heen. Uiteindelijk viel het kwartje wel. En ben ik toch maar naar Cambodja gegaan. En Ray, had jij het gevoel dat je in een avontuur ging storten? Ja, dat wel. Dat wel, dat is ook gebleken overigens. Maar ik had niet die spanning of zo. Ik ben wel eens vaker op reis geweest, ook wel met dit soort dingetjes. Dit kun jij wel. Dus dat was niet de uitdaging. Geen Afghanistan. Nee. Nee, maar het was wel een avontuur. Ja, het werd dus Cambodja. Sam, jij zat flink te gissen bij de productie. Hè? Ja. En jij was ervan overtuigd dat het Cambodja was. Hoe kan dat? Ja, ik had gekeken naar die vaccinaties die we moesten halen. Ja. En toen een beetje naar de wereldkaart en wat afgestreept. En toen dacht ik of Vietnam of Cambodja. Dus, maar een goede gok hoor, denk ik. Nou goed, je krijgt dus als kandidaat niet te horen naar welk land je vertrekt... maar je krijgt wel een paklijst. Toch kan in alle zenuwen het inpakken van de koffer nog best lastig zijn. Ik ben gevraagd om een beetje zo onopvallend mogelijk te reizen straks op Schiphol. Dus ik denk, nou, doe ik gewoon mijn bed op, niemand iets ziet. Ik ben eigenlijk nog nooit zo gek zenuwachtig geweest voor een programma. Ik weet niet wat er gaat gebeuren. Ik weet niet met wie ik zo meteen wegga, waar ik naartoe ga, hoe lang ik erin zit. Het is een heel bijzonder gevoel. Het meest gekke wat ik ooit gedaan heb, denk ik. Maar ik kan niet wachten. Ik ga nooit onvoorbereid naar het vliegveld om te gaan reizen. Dus dat is wel spannend. Die controle loslaten, oh my god. Maar volgens mij is dat onderdeel van alles, de controle loslaten. Oh mijn god. Mensen, nog 3 dagen en dan gaan we weg voor Wie is de Mol. Nou, gestoord. Ik heb er zoveel zin in. Ik ben niet eens thuis trouwens. Ik moet mijn koffer pakken nog. Maar ik ben in Parijs voor Fashion Week. Ik stap over een klein half uurtje op de trein naar Schiphol. Waar ik geen idee heb waar ik naartoe ga. Wat bleek, je koffer inpakken als je niet weet waar je naartoe gaat, is best wel lastig. Wat ik weet is dat het er warm is en verder niet. Ik weet niet met wie, ik weet niet waar naartoe. Ja, ik heb geen idee. Ik heb er vooral heel veel zin in. Ik heb een nieuwe inpaktechniek bedacht met allemaal tasjes. Komt vast goed. Ik heb veel te veel bijna, denk ik. Ik ga gewoon voor de winst, sowieso. En hopen dat er niet veel opvalt. Ik hoop dat er avontuur... Natuurlijk is er avontuur, maar ik hoop dat er avontuur is. Wat ik hoop is dat we met een toffe groep mensen zijn. Maar vooral ook waar ik op hoop is intrige, leugens, bedrog en het spel. Ik heb zoveel zin in dit spel dat ik er al een paar dagen niet zo goed van slaap. Wat zit er alles mee? Alles wat ik jou. Ja, absoluut. Ja. Ja. Ja, ga maar weg. Ik ga alweer uit. Natuurlijk wel. Oh, schatje. Ik zie meer mensen. Ga je altijd zo op reis? Of alleen voor deze speciale... dat het zo emotioneel is? Nee, want ik ga best wel veel op reis. Het zou niet goed zijn voor me als ik altijd zo ging. Maar je wist niet waar naartoe, met wie. En dan voor zo lang. Ja, ik vond het wel heel spannend. Ja. Sophie, half uur voor vertrek naar Schiphol... was je nog met je koffer bezig? De details. De details. Ja, maar het is echt moeilijk als je niet weet waar je naartoe gaat. Dat je denkt, ja, maar misschien heb ik ook nog deze waterschoenen nodig. Of, ja, weet ik veel. Dat je wil goed voorbereid zijn. Stonden ze op de paklijst? Deze tent. Ja, Stonden niet op de paklijst. Nee, toch? weet ik. Maar ik dacht, misschien begint het hier al. En word je hier al voor gek gehouden. En moet je zelf gaan nadenken. Hey, en je hoopte op intriges, leugens, bedrog? Ja. En, uitgekomen? Dat was wel aan de orde. Ja? Ja. Mooi zo. Ja, check.
Nora, ben jij zo'n control freak? Best wel, ja. Ja? Ja. Dus toen Vertel. ik op Schiphol Cambodja in mijn envelop kreeg, dacht ik, yes, Afrika! Serieus? Even googelen. Oh! Oeps, andere kant op. Ja. Wat is er met Afrika gebeurd, joh? Stijn, een beetje inspiratie op kunnen doen tijdens de Fashion Week voor je outfit? Ja, eigenlijk wel. Ja? Ja. Nee, het was perfect. Want ik was in Parijs, toen moest ik door naar Amsterdam chasen. En toen zag ik dus heel veel hele hippe, leuke mensen bij elkaar. Toen dacht ik, oh ja, misschien kan ik ook dit zo combineren. Zo. Alles in de koffer gestouwd en gaan. Nou ja, het resultaat gaan we zien in de serie. Ja. En Gabriel, wat moest er wat jou betreft absoluut mee in je koffer? Ja, ik kwam er eigenlijk achter dat ik heel weinig heb. Dus heel veel groene kleding, bodywarmers, hoedjes, maar niet Echt een beige. wilde bras outfit. Maar dus weinig beige en dat soort kleuren. Dus ik denk, ik moet wel even buiten mijn comfortzone gaan. En toen ben ik gewoon wezen shoppen. En vooral dit soort dingen meegenomen. En haarlak moest sowieso ook mee. Haarlak? Ja, altijd hoed op. Dus dan moet je haar nu wel goed gaan zitten als die een keer niet op is, toch? Dus ja. Dus dat is jouw geheim, haarlak? Ja, het is toch een onthulling als ik... Ja, je hoeft echt zo afgooien. De onthulling. De koffer inpakken is natuurlijk echt een onderdeel van je voorbereiding. Ray, ik heb eigenlijk het idee dat jij altijd wel voorbereid bent. Ja, dat idee, dat heb je misschien. Ja. Dat klopt ook wel. Maar dit soort praktische dingen, dat zit wel snor. Dat zit wel snor, ja. Heb jij je op andere manier voorbereid op Wie is de Mol? Het sociale stukje. Dus blijf gewoon eventjes een beetje relaxed om te kijken van wat heb je nou eigenlijk voor vlees in de kuip. Want ik heb dit wel eens gedaan in het echt. En dan werk je met mensen die je allemaal kunt vertrouwen. Maar als je dat doet met mensen die je allemaal niet kunt vertrouwen, dat is best ingewikkeld. Teun, wat voor opdrachten hoopte jij? Ik hoopte dat we een beetje de Tom Cruise, James Bond-achtige dingen mochten gaan doen. Veel upseilen van motorspringen, parachutespringen. Van motorspringen ook? Ja, van motorspringen, ja. Om mij uit waar. Stilstaan erop. Nee, gewoon. Van een tuk-tuk. En zonder iets te verklappen, dat is wel uitgekomen. En Bridget, Mees, jouw zoon, was jouw vertrouwenspersoon. Wat voor tips heeft hij je meegegeven? Vertrouw niemand, nooit. Vertrouw niemand, nooit. Had je daar wat aan? Hoeveel bondjes je ook sluit, met wie je ook denkt een vriendschap eraan te kunnen gaan na het programma. Vertrouw niemand. Nee. Vanaf nu. Dat was ook echt zo vanaf het vliegveld. Vanaf nu? Ja. Slim. Sam, jouw vader, Pieter Jan Hagens, voorganger van mij als presentator van dit programma. Wist hij van jouw deelname? Hij wist ervan. Ja? Heeft hij jou nog tips meegegeven? Want als iemand weet hoe het programma werkt, dan is hij het wel. Ik heb dat wel echt geprobeerd. Ik dacht, als het me nu lukt om een streepje voor te krijgen, dan is het alleen maar mooi meegenomen. Het is 15 jaar geleden dat hij het presenteerde. Ja. Dus hij zei, sorry Sam, het is al even geleden. En ik heb zelf ook nooit meegedaan. Dus uiteindelijk liep dat uit op helemaal niks. Dus ik heb daar eigenlijk helemaal niks aan gehad. Nee. Wat teleurstellend. Dat was heel jammer. Ja. Ik heb wel echt mijn best gedaan. Ja. Roos, wij zijn natuurlijk collega's bij Eén Vandaag. En dan kunnen mensen denken dat ik jou tips heb gegeven vooraf. Ik gooi de vraag er maar meteen. Is dat zo? Nee. Nee? Liepen we gelukkig niet weer simultaan terug de redactievloer op na de opnames. Wat was jouw smoes? Nou, ik had gezegd dat ik aan mijn boek moest werken. Ja. Maar dat was al af. Dat was toen al af. Dat was al af. Maar dat wist natuurlijk nog Dat niet. is bekend voor. Nee. Nou, voordat je op reis gaat, heb je als kandidaat gesprekken met de makers. Ter voorbereiding, want je moet de spelregels goed kennen. En er wordt gecontroleerd of je mentaal en fysiek een goede conditie bent. En alle kandidaten doen een mollicitatie. En dat is een soort sollicitatiegesprek om te kijken of je potentiële eigenschappen hebt voor het molschap. In mijn vak is het natuurlijk heel belangrijk als journalist dat ik vertrouwen wek. Dat krijg ik ook automatisch vaak. Mensen luisteren naar mij. En het lijkt me ongelooflijk fantastisch om met dat vertrouwen te gaan spelen in dit spel. Dus ik ben Hagenees en ik hou wel van een beetje bluffen. Bluffen door het leven, dus ook bluffen door het spel. Ik ben echt een spelletjesmens, dus ik denk wel dat ik een goede mol zou zijn, ja. Ik hou wel van een gok wagen of de grenzen opzoeken. Ik denk dat ik een goede blender ben, laat ik het zo zeggen. Ik ben ook een goede trooper. Wat dus ook heel link kan zijn. Ik ben niet iemand die helemaal buiten de groep snel ligt. Dus dan ben je juist... het kwaad zit dan onder ons. Ik vind het ook gewoon heel interessant om met mensen hun mind te spelen. En
ik vind dat de kunst op zich. Dus daar ben ik ook wel in mijn dagelijks leven meerdere keren mee bezig. Van hoe krijg ik dit nou voor elkaar? En dat probeer ik gewoon met een bepaalde charme te doen, eigenlijk. Ik denk dat ik het zou kunnen, omdat ik van mezelf weet dat ik fanatiek ben. En ik denk dat je daar heel veel in kan verstoppen. Dat je daarmee ook heel veel wordt vergeven, omdat dat ligt zo dichtbij wie ik zelf ben. Dat ik daar niet, voor die tactiek denk ik niet veel moeite zou doen. Want dat is ook hoe ik denk, als ik kandidaat zou spelen, per ongeluk of expres. Ja, ik kan gewoon fucking goed liegen. Dat is 1 ding. En ik heb wel ook nagedacht van, oh ja, ik ben opvallend, ik ben lang, ik draag opvallende kleren vaak. Dus mensen denken dan al snel van, oh, dat zou hem wel niet kunnen zijn. Want dan is het te obvious, zeg maar. Omdat ik al best wel alleen al daarin opval. Maar ik heb de karakteristieken die je moet hebben, denk ik, als mol, dat heb ik. Ja, ik denk dat ik dat goed kan. Ik denk dat ik geduld heb. Ik denk dat ik mezelf niet zo snel van de wijs laat brengen. Ik denk dat ik sociaal handig genoeg ben om mensen me te laten vertrouwen. Als goochelaar, niet dat ik een goochelaar ben, maar ik vind het wel fascinerend. Gaat het heel erg daarover? Je denkt, kijk, je moet heel erg op de kruin letten. Maar ondertussen ben ik hier je horloge aan het stelen. Dus ik denk dat het eerder dat zou zijn, dat je midden in een opdracht de aandacht verlegt van iedereen. Waardoor je hier iets kan saboteren. Een goede mol moet kunnen sturen zonder overduidelijk te sturen. Moet de leiding kunnen nemen, maar tegelijkertijd ook op momenten pas op de plaats en de leiding overdragen of delegeren. Moet goed kunnen mengen met de groep. Moet kunnen overtuigen. Moet kunnen liegen. Moet kunnen manipuleren. Maaike, Ja? was dit als een soort auditie voor een rol? Nou, wel dat je even zo een deur door moet. Dat je weet, hier moet ik een soort goede versie van mezelf neerzetten of zo. Ja, de meest mollige versie van je. Mollotige versie. Mollig, ja. Ja, mollig. Enorm afgevallen. Ik ben enorm afgevallen. Maar dan zonder dat je tekst uit je kop hebt geleerd natuurlijk. Ja. Dus alsof je inderdaad een soort sollicitatie hebt. Dat je denkt, kies mij. Ja. Maar ja, een sollicitatie doen voor mol, dan neem je ook wel even wat risico om de hals. Dat is niet even vrijblijvend zeggen, doe mij maar. Ray, je zit ja te knikken. Dat gold voor jou ook? Ja, dit voelde wel echt als een sollicitatie, ja. Je weet gewoon, er zijn 10 mensen die mogelijk alle 10 voor deze rol willen gaan. Dus je wil jezelf toch ook neerzetten, geloofwaardig dat je het kunt. Ja, zo voelde het. Ik was eager en Had je goed voorbereid? Nou, in ieder geval wel op dit stuk van wat ik denk dat er voor nodig is. Ook gewoon gekoppeld aan zoals het in het echt gaat. Ik zie mezelf dat zeker doen. Ja. Iedereen is ook zo serieus. Ja. Dat zie je echt, hè? Ja. Nou, we hadden het net al eventjes over het moment van vertrek. Je bent op de luchthaven. Je weet dat je met andere mensen vertrekt, maar je mag geen contact maken met elkaar. Wat zit jij te lachen, Roos? Nou, er was tegen me gezegd dat ik onopvallend het vliegtuig in moest. En ik zat binnen en die deuren waren dicht. En ik denk, nou, ik ben best wel chaotisch, maar dit was me gelukt. Ik had allemaal niks ingepakt en ik zit en ik denk, ik stuur nog even een appje dat ik erin zit. En ik ben die telefoon kwijt. Nee. En toen waren de deuren al dicht en ik zag Sam een paar stoelen verder zitten. En ik schaamde me kapot. En toen moest ik opstaan, moest ik aan die meneer naast me vragen of hij mij kon bellen. Nou, ik hoorde niks. En toen moest de stewardess komen. En toen heb ik echt op mijn knieën gesmeekt of ik terug mocht. Want ik dacht, hij ligt nog bij die koffercorner waar ik heb gezeten om een kopje koffie te drinken. En daar ben ik naartoe gerend, ze hebben de deuren open gedaan. En toen lag die telefoon daar nog met een schoonmaker die net zo een beetje stond van... oh, daar ligt net een... Dus ik zei, het is van mij. Toen weer terug dat vliegtuig in. Dus dat hele onopvallende, dat is niet... Er zaten een paar mensen van productie zo naar me te kijken van... are you kidding me? Ik zei, sorry. Dat was al mislukt, dus. Ja, dat ging niet goed. Teun, jij hoorde op de luchthaven... jullie gaan naar Cambodja. Wat deed je toen? Ik ging meteen Lonely Planet kopen. Oh ja. Dus ik dacht, Cambodja, ik weet er niks van. Let's go. Dus ik Lonely Planet helemaal doorgespit. En toen zat ik dat in het vliegtuig te lezen. En die vrouw naast me zei, oh, wat leuk, je gaat naar Cambodja. Wat ga je doen? Waar ga je allemaal naartoe? Waarom ga je dit doen? Ik weet niet. Ik mag niks zeggen. Ik bedoel, ik ga op reis. In mijn eentje. Even helemaal niks. Lekker naar Cambodja. Ach, wat leuk, ik ook. En waar ga je, welke steden ga je? Dat weet ik niet. Niet meer tegen mij praten. Ik weet niks. Dus dan kom je ook moeilijk weg, hè? Dan, ja. Ja. Wie was al een keer in Cambodja geweest?
Sophie, ja? Ja. Vond Maar je wel het- lang geleden. Wel lang geleden? Dus je had al eigenlijk informatie over het land. Ja. Hoe was de hernieuwde kennismaking? Ik was er 15 jaar geleden. We kwamen aan in de hoofdstad en daar is nu allemaal hoogbouw. En dat kon ik me helemaal niet herinneren. Ik had gewoon geen actieve herinneringen eigenlijk. Geen actieve herinnering. Nee. Nora, wat was jouw eerste indruk van Cambodja? Warm. Maar mooi. Ik vond mensen heel vriendelijk. Iets te. Dat je daar al dacht van... zijn jullie onderdeel van dit spel? Ik vertrouw dit niet. En Gabriel, wat vond je van de dieren? Ja, mooi man. Ik had vleerhonden, de gewone jaarvogel. Gewoon dieren die je normaal gesproken alleen in een dierentuin ziet of zo. Kon ik nu gewoon in het wild ervaren. Notabene in de stad, in Phnom Penh, heb je vleerhonden hangen. Een soort vleermuisachtige. Oh. Dus dat vond ik gewoon überhaupt al bijzonder om te zien. Dus ja, dat was echt prachtig. En wat vond jij van Cambodja, Teun? Ik was Zonder, wel eens- met je Lonely Planet. Ja, nou, ik wist alles. Ja. Ik hoefde er niet meer heen. Klopt allemaal. Nee, ik was wel eens in Thailand geweest. Dat is natuurlijk een ander land, maar wel qua klimaat en qua eten enigszins vergelijkbaar. Nou, het eten was waanzinnig. Ik heb geloof ik 800 lumpia's gegeten in die tijd. En ik had toevallig, dat was echt toevallig, in de weken daarvoor een meditatiecursus gedaan. En we gingen natuurlijk naar het land van het boeddhisme, dus dat kwam daar perfect samen. Alleen in dit spel heb je daar helemaal niks aan. Dat is niet waar, je had het weten. Nou, en misschien Ja. een procentje, maar gewoon... het lukte mij niet om in het moment te blijven de hele tijd. Nee, maar daar kan ik me ook wel iets bij voorstellen. Oké, dus jullie komen aan in Cambodja. En dan worden jullie gelijk naar bed gestuurd. En dan in je eentje. Je hebt je eigen kamer. Zodat jullie de volgende dag vol energie en overgave aan het spel kunnen beginnen. Ga terug naar dat moment dat je dus in je eentje in dat bed ligt... en je weet, volgende dag gaat het beginnen. Wat gaat er dan door je hoofd, Stijn? Nou, ik zoomde een soort uit en ik zag mezelf daar zo liggen in dat bed. In wat is het, Phnom Penh? Phnom Penh. En ik lag daar en ik dacht echt, oh maar ik kijk dit al sinds mijn 15 en nu lig ik hier zelf. Nu gaat het morgen allemaal los. Ik heb mijn hele molboek ondergekliederd met een soort paspoortjes van mensen aan het maken. Dus ik kon eigenlijk niet heel goed slapen. Ik had zoveel soort adrenaline, zelfs na die lange trip, dat ik dacht, oh Zie je God. mensen ja knikken, Teun, herkenbaar? Ja, een half uur geslapen, ongeveer. Dus totale angst. Heel Ja, slecht. Ja. Sophie? Ja, ik weet nog dat ik ook alle laadjes heb opengetrokken. Kijken of er dingen waren. Toen al? Daar al een joker. In het hotel, Ja. in de hotelkamer. Ja? Gewoon het zoeken. Nou, maar meer van, ligt hier een opdracht? Ik had al zo vaak in afleveringen gezien... dat er dan toch een opdracht op een kussen ligt... of dat je toch ergens naartoe moet. Ja. Ik dacht, het zou me niet overkomen dat ik net de instructie mis... omdat ik lig te slapen. Hey Sam, ben je gelijk onderzoek gaan doen naar je medekandidaten? Ik ben gaan googlen. Ik dacht, oké, het eerste wat ik kan doen is alle namen... en kijken of ik kan achterhalen waar mensen vandaan komen... waar ze geboren zijn en zo. Dat ik dat alvast in mijn hoofd stamp. Want misschien dat nog een vraag wordt in de test. Nou ja, dus ik dat ben is wel wel slim. snel aan de slag gegaan. Je bent gewoon echt research gaan doen? Ja. In dat hotelkamertje, In terwijl het je ook had kunnen hotelkamer. slapen? Ja, het was een heel bijzonder moment. Een van de dingen waar je als kandidaat sowieso op voorbereid moet zijn... is het biechten. Het vertellen over je ervaringen op camera. En vooral de eerste keer kan het toch een beetje ongemakkelijk zijn. Gaan wij met z'n tweeën hier zitten? Jullie gaan weg. Ja, we gaan weg. Ja, dan heb ik hier concept. Weet je zeker dat die aanstaat, de camera? Neemt die op? Let's go. Mike is goed. Is het Ray of Ray? Ik doe het altijd door elkaar. Ray. Oké, is goed. Van Ray. Roos. Yes. Oh, ik kijk in de camera. Hè? Ja. Ja. Sorry, ik ga even af en toe. Leuk op liefde. Ga ervan houden. Hoor je hem? Ik hoor een fluitje. Ja, klopt. Maar ja, die hoor ik, maar hoor je hem ook? Ja, ik hoor hem ook. Sabotage de mol. Even denken. Hoe zeg je dat? Ik zit te denken, wat ga ik eigenlijk zeggen? Ja. Nou ja, Gewoon wat je wil zeggen. ik ben Bridget Maasland. Wat gek om mijn achternaam te zeggen, want die zeg ik eigenlijk nooit. Mag ook voornaam gewoon. Ja, oké. Mijn naam is Stijn de Vries. Ik ben presentator, schrijver en fotograaf. Wat moet ik zeggen, joh? Hoe was dit, Stijn? Ja, vreselijk. Het was in het begin, dacht ik echt, want je zit daar zo voor zo'n zwart doek en je moet gewoon maar gaan lullen.
En het lijkt allemaal heel makkelijk als je het zelf kijkt. Maar ik zat daar, ik dacht echt, ja, wat moet ik zeggen? Weet ik veel, wat ben ik? Wat doe ik? Hoe oud ben ik ook alweer? Waarom zit ik hier? Nora, ben je benieuwd naar je eigen biechten of vooral naar die van de anderen? Nee, ik ben vooral benieuwd naar wat jullie allemaal over mij gezegd hebben. Heel veel. Ja, dat geloof ik. Nee, mijn eigen biecht, Dat geloof je wel. dat geloof ik wel. Maar wat jullie allemaal over mij verteld hebben... Nou, vandaag laten we de eerste beelden zien van onze reis. Het beginnen allemaal beelden van achter de schermen... voordat de allereerste opdracht begint. Oh, wat leuk. Ja, lekker met de toek-toek, daarna met het pontje. Vervolgens kwamen we bij een tempel in de buurt van een school met allemaal kinderen. En toen? Ray. En dan geef je op dat moment compleet de controle uit handen. Hoe was dat voor jou? Ja, ik vind dat niet zo ingewikkeld. Nee? Nee, dat ben ik wel gewend en ik laat me er ook makkelijk in meevoeren. Niet dat ik het niet spannend vind, maar het is niet dat ik dan... dat ik daar ongemakkelijk van word of zo. Dat heb ik niet zo. Aan het begin van onze avonturen hebben we een bezoek gebracht aan een tempel. Sophie, hoe was dit moment voor jou? Op dat moment begon het echt. Ik denk, toen zaten we echt zo met z'n allen bij elkaar. En eerst ben je nog een beetje aan het kletsen en een beetje giechelig. En een beetje aan het anticiperen op wat er komt. Maar toen zaten we echt. En dan komt iedereen even tot rust. Je komt in die omgeving toch ook op een rare manier een beetje tot rust. En dan denk je, oh mijn god, ik zit hier echt. Ik denk de hele tijd nog dat ze misschien wel de verkeerde hebben gebeld. Maar nu zit ik hier echt. En dus toen begon het. Nora, hoe was dat voor jou? Twee geloven die daar zo samenkomen? Ja, dat was even wennen, maar ik vond het ook prachtig. Ik vond het supermooi. Ik heb me meteen aangepast en gedacht... oké, nou ja, dat bidden hier, dat is niet hoe wij bidden in de islam... maar dat is wel hoe zij hier bidden. Net zoals dat ik het fijn vind als iemand naar de moskee gaat... even schoenen uit, hoofddoekje op... heb ik me ook te schikken naar de normen hier. Dus ja, helemaal prima. Een boeddhistische uitspraak is... alles wat een begin heeft, heeft ook een einde. Sluit daar vrede mee en alles komt goed. En dan is dus het avontuur ineens voorbij. Jullie komen thuis en dan mag je er helemaal niets meer over zeggen. Gabriel, hoe is dat bevallen? Ja, dat is eigenlijk wel gek. Je hebt natuurlijk wel een vertrouwenspersoon. En daar spreek je dan wel mee. Maar niemand weet wat jij hebt meegemaakt daar. Dus je neemt eigenlijk een soort van letterlijk en figuurlijk een rugtas mee. En dat wil je dan zeg maar elke dag, daar wil je een beetje dan uithalen om te geven van... kijk, dit heb ik zo meegemaakt. Dus heel langzaam is jouw rugzak leeg gegaan? Ja, toch wel. Dat had ik wel nodig. Want ja, als je daar bent, dan is het ook allemaal met z'n allen, maar toch ook alleen. Dus ja. En soms komen later ook dingen uit waar je eigenlijk niks aan kan doen. Ik had mijn zoon 2 dagen gezien toen we terugkwamen. En toen ging hij met zijn vader op vakantie. Dus hij nam mijn rugtas mee, die ik mee had naar Cambodja. En die ging hij daar inpakken. Dus hij doet het voorflapje open. En hij had gezegd tegen zijn vader, wat ik ook tegen iedereen had gezegd... dat ik voor mijn eigen bedrijf, wat ik net had opgezet, naar Portugal was gegaan. Ik dacht ook Portugal. Themaatje. Maar er vielen allemaal bonnetjes uit Cambodja. Uit de tas. Dus zijn vader keek hem aan van... Volgens mij was je moeder niet in Portugal. Nou, heeft ze wel tegen mij gezegd. Dus hij ging ook nog door, zeg maar, met het hele verhaal. Dus ja, ik kon er natuurlijk wel iets aan doen als ik daarover na had gedacht. Maar soms gebeuren dingen. Ja. En Ray, is het bij jou blijven sluimeren? Of kon je er wel zeg maar voor jezelf afsluiten en nu weer dan ik eigenlijk verwacht had. Want het is zo intens geweest. En ik dacht van, nou, dat komt dan wel goed. Maar ik heb er echt wel 2 weken echt last gehad om het ritme van het werk weer op te pakken. Niet zozeer het in mijn mond houden, dat vond ik niet zo moeilijk. Maar
Het leek wel alsof ik een soort gat dook waar ik gewoon niet meer uitkwam. Ja. En ik had gedacht, dat gaat mij niet gebeuren. Want ik heb dat wel vaker gedaan. Nou, dat gebeurde me dus wel. Ik vond het... Maar je miste je ons dan? Ja, enorm. Ja. Ik miste jou. Ja, welk gat was dit? Maar heb jij daar ook toen steeds over gedroomd 's nachts? Heb je ook steeds dromen gehad? Nee, niet gedroomd. Het was echt gewoon aansluiting vinden bij het normale. Bij de echte wereld. Ja. Maar goed, dus jullie komen terug en dan moet je als kandidaten dus net doen alsof je elkaar niet kent. Je ziet elkaar ook niet. Althans, soms kom je elkaar toch tegen. Gepland of ongepland. Zeker als je in de media werkt. Roos, jij hebt Gabriel in de studio gehad. Ja. Zullen we even naar kijken? Is het goed? Oh, wat grappig. Vaste waarde dan in het programma Roos hier op de vrijdagmiddag. Zonder hem zou ik niet kunnen. Is mijn vaste man met de mooiste verhalen uit de natuur. Wildebras, de man die iedereen op social media en op NPO Zep enthousiast maakt voor alles wat er kruipt, vliegt of zwemt. Pakkenstrijders, ik ben hier zo met de Argus van Zand. Gooi hem even, neef. Dat is zo leuk dat jij ook om jezelf moet lachen als je dit hoort. Ja, ik denk, het zegt hij nou allemaal. Ja, nee, maar inderdaad, het gaat allemaal over dieren heel de tijd. En dan vergelijking met de mens. Leuk. Hoe was dat? Ja, ik heb af en toe in de zomer een programma, Roos. En dan is hij de vaste man over natuur en dieren. En dus het was wel raar om dan daarna opeens weer met elkaar zo te praten. Ja, klopt. Je kijkt elkaar ook steeds soort van met een dubbele gedachte aan, toch? Dus dan probeer ik soms mijn mondhoek trek dan een beetje, dan moet ik gaan lachen. En denk ik normaal doen, er is nu niks om te lachen. Dat is heel raar als je dat gaat doen. Ja. Ja, en je hebt ook Nora in de studio gehad. Ja, bij Nora was het eigenlijk nog raarder, want die was echt de gast. Hi, Nora. En wij moesten doen alsof we elkaar niet kenden. Ja, dat was wel weird. Ja, en dan hadden we ook nog een soort spontane ontmoeting tussen Sophie, Nora en Gabriel, volgens mij. Oh ja, ja, achter. ook nog. Ja. Wat was dit? Kun je dat vertellen? Ja, wij waren fan. Nou, dit was die dag dat jullie waren allebei... Ik presenteerde en jullie kwamen langs. En Sophie werkt daar in de buurt. Ja, de studio's van de radio zitten vast aan de NOS. Dus je kan daar gewoon lopen. Dus ik zag dat jullie daar waren. Dus toen heb ik maar gedaan alsof... Nou, ben ik natuurlijk ook maar fan was van Gabriel. Even op de foto. Fangirl. En Stijn die kwam ook een keer langs toen ik zat te presenteren. En toen is hij gewoon voor het glas gaan staan en me heel indringend aan gaan kijken. Absoluut. Ze zat in de studio en ik zat in die deuropening zo te kijken. Vond ze fantastisch. En hoe is het om elkaar dan weer te zien? Heel leuk. Ja, maar dat is ook wel weird of zo. Want je kan niet uitbundig praten over wat we delen. Ja. Nee. En als je elkaar ziet, is het ook bijna een soort van... bewijs van, oh ja, dit is echt gebeurd. Want het is een soort rare kortstroom dat je bijna denkt... hebben we dit nou echt meegemaakt? En dan zie je elkaar en heb je een soort van fysiek bewijs van... oh ja, ik ken jou en ik herken je stem en dat hoofd en gewoon al die dingen. Zeg, als er iets onlosmakelijk verbonden is met Wie is de Mol... dan is dat wel speculeren. We zijn nog niet eens begonnen met het seizoen... en er gaan al ontzettend veel speculaties rond over... jullie als kandidaten, jullie als potentiële molverdachten. Laten we even kijken naar de groepsfoto. Want daar gaat dan ook heel veel over op sociale media. Wat hebben jullie al gehoord? Mijn hand in mijn broek, dat is een M. Ja. Oh ja, ik zie het. Jouw hand is ook al. Ja, en de rode bandjes, dat sommigen wel en sommigen niet zouden hebben... terwijl sommigen gewoon niet zichtbaar zijn. Ja. Het handje van Roos, het zo... Ja. Zo van, wat Vind ik ook. wil je daar gaan zeggen? Ja, ik denk dat het gewoon heel warm was en ik mijn hoofd omhoog wilde houden. Ik heb ook gehoord dat ik dan een beetje hetzelfde als jou sta, Rick. En dat heel verdacht is. Oh ja, het is wel waar, ja. Handen over elkaar. Maar dit Stijn ook. De zweetplekken. Al die mannen hebben hun armen over elkaar. Ja, en sinds, wat ik begrepen heb, is sinds seizoen 16 staat de mol op de groepsfoto steeds op de buitenste of één na buitenste positie. Oh. En dan kom je dus uit bij Roos, Maaike of Teun. Oh. Ja, of Bridget. Of Bridget. Ja, of Bridget. Ja, ik heb ook het emmetje om, dat hoorde ik ook veel. Maar die heb ik altijd om, maar... Die M is waarschijnlijk van je zoon. Ja, of niet. Of ik weet het niet. En Gabriel, jij dacht zeker, ik gooi nog even wat olie op het vuur met een rap. Laten we even kijken. Er zit een dier in je tuin. Heel je gazon is gemold. Nu denk je van wie kan het zijn? Je vraagt je af wie is de hopen van aarde of zand. Want iemand geen graven in land. Geen schaamte, zo gaat hij zijn gang.
Je vraagt je af wie is de Streed uit de bodem, ze kennen de streken. 800 meter lang gang daar beneden. Altijd op zoek om te chappen, ze blijven bewegen. Naar voor of naar achter, die vacht kan het tegen. Hoe denk je die mol is een cutie? Schattige snoet op z'n idee. Eén man zit gang, maar die man is niet vrede. Komt er een andere mol en zo hoog gaat hij dit in. Ay, nee, jullie zijn gewoon cannibalistisch, man. Vaka, gooi je eigen soort chappen. Ay, nee. Je hoort het op straat en op school, mol. Verzakking van paden en aarde, mol. Blind voor de haters en schade, mol. Zolang hij maar tunnels kan graven, mol. Mooi hoor. Ja, dit is wel olie op het vuur, hè? Dat weet je. Ja, maar ja, ik dacht er mag iets meer gezegd worden over de mol. Zo'n mysterieus diertje, dus... Ja. Vanaf volgende week zaterdag kan iedereen weer het nieuwe seizoen van Wie is de Mol zien. En dan zie je ook waarom dit seizoen zo zenuwslopend was. Na Wie is de Mol, Moltalk op NPO 1. En als er een afvaller is op NPO Start, Niet de Mol. En op zondag, op ZEP, Mollenstreken met Lavetsi Rutjes. En mocht je al vermoedens hebben, speel dan mee met de Wie is de Mol app. En dan nu het grote moment. De leader van jullie seizoen van Wie is de Mol. En hoe dit verder gaat, dat ziet u volgende week.